Drinks bring back all the memories, and the memories bring back you. There's a time that I remember when I did not no know pain, but I believed in everything was the same. Now my heart feels like a sunburn when somebody says your name. 'Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day. Yeah, everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. But everything will be alright. Go raise a glass and sing. Hey, here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back you. Memories bring back you. There's a time that I Remember, when I never felt so lost, when I felt all of the hate was too powerful to stop. Now my heart feels like an ember and it's lighting up the dark. I'll carry these torches for you that you know I'll never drop. Yeah, Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. but everything will be alright. Go raise a glass and say, hey, here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back you. Memories bring back you. Memories bring back you. No. Memories bring back you. You've got a friend in me. You've got a friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed, you just remember what your old pal said, son. You've got a friend in me. Yeah, you've got a friend in me. You've got a friend. If you got troubles, then I got them too. There isn't anything I wouldn't do for you. If we stick together, we can see it through. 'Cause you've got a friend in me. Yeah, you've got a friend in me. Maybe, but none of them will ever love you the way I do. Just me and you, boy. And as the years go by, our friendship will never die. You gotta see it's our destiny. You've got a friend in me. You've got a friend in me. You gotta see it's our destiny. You've got a friend in me. You've got a friend in me. You've got a friend in me.
afstand van alles, even tot de evenlucht, even dichterbij het wonder, stilste de evenrust. Even naar wat voor mijn mensen zijn, even op deze plek, even stilstaan bij de afspraak die ik met het leven heb. In dit huis is het mooi, is het constant een zooi. Er is lief, er is leed, er is zuinig of breed. Er is kort, er is lang, vrolijk en bang. Er is hoop, er is stil, er is zang. Er is langzaam of snel, hemel en hel. Er is warm, er is koud, er is goed en vertrouwd. Er is lol, er is pijn, donker en fijn. Er is leeg, er is vol of alleen. En er is samen. In dit huis, met zijn deuren en muren, al die duizenden uren. In dit huis, het is maar steen, maar zonder jou is het er geen. Er is ruzie en zwijgen, geven en krijgen, gesloten en vrij, chagrijnig en blij. Er is helder en vaag, ooit of vandaag. Er is nieuw, er is weer, voor de zoveelste keer. Er is gezond en er is ziek, haast of romantiek, windstil of orkanen. Er is zon, er zijn tranen, er is rust, er is druk, verdriet en geluk. Er zijn dromen, er is hopeloos. En er is samen. In dit huis, met zijn deuren en muren, al die duizenden uren. In dit huis, het is maar steen, maar zonder jou is het er geen. Er zijn stiltes en stemmen en nog zoveel te temmen. Er is trots, er is schamen, er is roeien met riemen en hamen. Er zijn de violen of er zijn de gladiolen. In dit huis, als alle huizen, met hun kracht en hun kruisen. In dit huis ben ik thuis. In dit huis, met zijn deuren en muren, al die duizenden uren. In dit huis, het is maar steen, maar zonder jou is het er geen. In dit huis. In dit huis mag ik u een heel warm, hartelijk welkom heten. Ook al diegenen op dit moment in het land of waar ook, die met ons verbonden zijn, heel hartelijk welkom. Ja. We zitten in een hele volle zaal hier in de gemeenschap Nieuwe Waterweg, Schiedam. En daar kijken nog een heleboel mensen met ons mee. Dus we gunnen elkaar een hele goede ochtend. En we begonnen deze morgen met in dit huis. En als u plaats wil nemen. We begonnen met in dit huis. Want in dit huis, we hebben een
poging gedaan vanmorgen om ook met het schrijven van deze weekbrief, die centraal zal staan deze ochtend, om in dit huis nog eens te kijken als een opstap naar een gemeenschap, als een opstap naar verwondering, als een opstap naar bewustwording van die verantwoording, om te komen tot verantwoordelijkheid. Het is een poging, het is taal. En dan staat er die zin boven, geliefd mens. En er stond nog een titel boven, daar groeit naar eeuwige wens. Nou, dat lied kent u allemaal goed, ook thuis. Want daar groeit naar eeuwige wens de nieuwe mens. Precies. En vroeger dacht ik altijd dat het een soort van fobieachtig iets was van nu weer bevrijd te zijn van bandenvrees. Nou, dat is natuurlijk niet zo. Het is van banden, vrees en pijn. Ja, dat is wat anders dan bandenvrees. Ja. Maar daar groeit naar eeuwige wens die nieuwe mens. En toen dacht ik van, wat is nou die nieuwe mens? En dat u vernieuwd wordt, zei apostel Paulus, in de geest van uw denken en u bekleedt met de nieuwe mens, die naar het beeld van God geschapen is in ware rechtvaardigheid en heiligheid. Nou, .nl, dan weten we het. Doe maar. Maar dat was al in die tijd vanuit het verlangen om mensen te doordringen van een gezindheid. Omdat hij bevlogen was om mensen te overtuigen van een gezindte. Waar we nu 2000 jaar later nog over spreken. Gaat het dan weer over de liefde? Ja, daar gaat het weer over. Daar zal het ook altijd over moeten blijven gaan. Stel je nou eens voor dat op deze bijzondere dag, moederdag, heb je het alweer zoiets? De ene die is nooit moeder kunnen worden. De ander heeft zijn moeder net verloren. De ander heeft nog een moeder. Soms zijn we in onmin met elkaar. En alles wat daarin tussen, dat is wat mij mensen zo uniek maakt. Want dat beeld wat naar Gods geschapen is, hier in Genesis, daar staat laat ons, dus daar sprak God dus kennelijk in de meervoud. Nou, dat is natuurlijk metaforische taal voor dat hele scheppingsverhaal. Laat ons een beeld maken van ons mensen naar onze gelijkenis. Zodat het als het ware handen en voeten krijgt. Zodat het een beeld krijgt om liefde, het er niet over te hebben, maar om het gestalte te geven. En van daaruit zoeken wij telkens naar stille momenten. Zoals nu in deze eredienst, in deze setting. Maar op andere delen van de wereld komen ze weer op een andere manier bij elkaar. Maar ik weet zeker vanuit ergens eenzelfde verlangen. We hebben daar ook liederen van. Mensen die zo stil verlangen naar hetzelfde. Wat is dat dan? Een moment om tot jezelf te komen. En dan helpt het mij om te helpen bij het denken om te zijn wie je graag bent. Bezinning zonder woorden, je religieus gevoel. Een moment van samen iets beleven, hebben we geschreven, door de kracht van deze ontmoeting, opdat de wereld ook weer een beetje mooier zal zijn. Nou, dat is een hele dikke knipoog naar apostel Riemers, die het had over God ontmoeten in de wereld. God ontmoeten in de wereld. Het begint bij de basis dat jij er bent. Yahweh, ik ben. Dat jij bent zoals niemand er is. Dat jij mag zijn zoals jij bent. Met lek en gebrek, zeggen we dan wel eens. Maar wie bepaalt dat eigenlijk? Wie bepaalt eigenlijk dat als dat kindje er is, dan zeggen we allemaal, oh. En datzelfde kind als die 16 is, ja. Maar dat maakt wel uit, ik heb het al heel vaak gezegd, als dat kind op de derde tree van de trap staat en zo wil springen, sorry techniek, maar zo wil springen en je zou die stap opzij doen en hij of zij valt. En het vertrouwen is misschien wel voor het leven beschadigd. Dus hoe nauw het luistert, hoe je met elkaar omgaat. Wat je elkaar aandoet, wat je elkaar zegt. En deze weekbrief is een pogen om juist vanuit dat gevoel van verwonderen, om je ook bewuster van te worden. Dat jij weet van ja, maar ik mag er niet zomaar zijn, ik heb ook nog wat te doen. En we horen straks veel verderop in deze ochtend horen we heel veel muziek, wat daar allemaal mee te maken heeft. Met waar ik het nu over heb. We gaan dadelijk luisteren naar dat fantastische lied van The Great Satchmo, What a Wonderful World. Gaan we dadelijk naar luisteren. En waarom?
Omdat het ook een prachtige wereld is. Want weet u stond natuurlijk allemaal vanochtend zo voor de spiegel, zoals het hier recht voor me in Genesis staat. En God zag dat het zeer goed was. Toch? Zo stonden we allemaal vanmorgen. Maar het is wel zo. Het is wel zo. Hij zegt dat het zeer goed was. En daarmee is ons leven niet alleen boeiend, maar ook een heel groot avontuur vanaf het prilste begin met al jouw talenten op zak. En als we naar de techniek kijken, jongens, ik moet daar niet achter gaan zitten met al die knopjes, want dat gaat echt niet goed. Dus ieder zo'n zijn talent. En van daaruit gaan we het hebben over groeien. Dat je mag zijn als het kind. En vanuit een thematiek van vrijheid, daar groeit naar eeuwige wens die nieuwe mens. Want hoe mooi is het dat je je zo vrij voelt en je zo vrij blijft voelen, je leven lang als het even kan. Maar de waarheid is dat het vaak niet lukt. Want naarmate je ouder wordt, krijg je ervaring en wordt het soms wel eens moeilijk. Dat je jezelf niet durft te geven wie je werkelijk bent. En hoe belangrijk is het dan om terug te vallen op een basis waarin wij zingen, waarin we zo meteen gaan luisteren naar die prachtige wereld, waarin ook mensen elkaar tegenkomen en die eigenlijk tegen elkaar zeggen, ik hou van jou. What a wonderful world. I see trees of red roses tall. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They learn much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Dank jullie wel. Ja, what a wonderful world. En daar mogen wij deel van zijn. Daar mogen we deel aan hebben, onze bijdrage aan leveren aan die wonderful world. Je wordt geboren, je hebt het leven gekregen, je bent er. En dan? Dan gaat het beginnen. Dat grote avontuur waar je net over sprak. Je gaat groeien in de lengte, in de breedte. Maar ook geestelijk ga je groeien, je gaat ontwikkelen, je gaat leren, je gaat ontdekken. Vallen en ook weer opstaan. Allemaal dingen die bij het leven horen. En als jong kind is alles nieuw. Alles is voor de eerste keer. In de weekbrief halen we een lied aan van Paul van Vliet. Dat lied heet Ik ben zo vaak opnieuw begonnen. En daar staat onder andere, het is niet nieuw, het is niet anders of bijzonder.
En het is in het verleden meer gedaan, maar voor een kind is het grootste wereldwonder als het voor de eerste keer gaat staan. Dat gevoel. Ik weet nog, toen onze kinderen voor de eerste keer gingen staan, dat trotse gezicht en ook een soort van verbazing. Van, hoe kan het? Ik sta. En ook gelijk weer vallen, omdat je dan helemaal staat te wiebelen. Dat gevoel. Je staat met verwondering, je staat met nieuwsgierigheid in het leven. Ik mocht een paar weken terug oppassen op Cas. Cas is 2,5. En we gingen samen even boodschappen doen. Hij is een wagentje, ik liep erachter en we liepen door de wijk heen naar de supermarkt. En bij elk dingetje wat we onderweg tegenkwamen, was het, kijk, een vogel. Eendjes. Vogels die aan het eten zijn. Ik zou er zo aan voorbij gelopen zijn. Duiven die overvliegen en zo. Nou, we lopen langs een tuintje. Daar staan half uitgebloeide tulpen. En hij zegt, tulp. En dan denk ik, wauw. Ik was er zo langs gelopen hoor, met mijn hoofd al bij de boodschapjes die ik moest halen. Vrijdag kreeg ik in de app van de voorgangers uit ons district een foto van een van de voorgangers van zijn dochter, die met haar neus tegen een aquarium aangeplakt stond, kijkend naar vissen. De verwondering, de nieuwsgierigheid droop ervan af. En hij wenste ons een dag vol verwondering en nieuwsgierigheid. Toen dacht ik bij mezelf, wat is het eigenlijk jammer als je dan 52 geworden bent. Dat je dat gevoel, dat je daar veel meer moeite voor moet doen dan zo'n klein mensje. Die dat zomaar ziet, waar alles verwondering is, waar alles nieuwsgierigheid is. En dan helpt het dus, als je dus af en toe even op mag passen op Cas. En even een rondje met hem kan lopen. En dan helpt het als iemand dus die foto stuurt. Het bracht mij namelijk vrijdag, toen ik die foto kreeg, weer even bij dat gevoel van die verwondering. Dus je gaat groeien, je gaat ontwikkelen, je gaat ontdekken. Je gaat leren, maar je bent ook op zoek. Op zoek naar jezelf, naar jouw identiteit. Ook die ga je in de loop van de tijd zoeken. Zoeken naar wat jou gelukkig maakt en wat ook vooral niet. Waar je blij van wordt, waar je verdrietig van wordt. Ga je je idealen zoeken, ontdekken. Je dromen. Ga je nadenken over hoe jij je leven in wilt vullen, waar jij voor wilt staan, wat belangrijk is en hoe je daar dan jouw bijdrage aan kan hebben. Want je kan dromen hebben, je kan idealen hebben, maar dan wil je daar ook wel wat aan doen, toch? En dat is een heel proces. Het is volgens mij zelfs een proces wat je hele leven duurt. En de ene keer gaat dat met heel veel vertrouwen, met heel veel enthousiasme, met heel veel elan, blijheid, nou, noem maar op. En de andere keer zit je vol twijfel. Ben je misschien wel bang, boos, opstandig, vragen. We hebben er een mooi lied van, er zijn zoveel vragen in mij. Ik denk dat we ze allemaal kennen en in alle levensfases zijn die vragen. Het hoort allemaal bij het leven, bij dat grote avontuur. En het is denk ik ook allemaal nodig om te groeien in je mens zijn. Want als het je alleen maar blijheid en vrolijkheid en enthousiasme is, nou, ik weet niet of je daar heel erg van zou groeien. Je hebt ook af en toe die moeilijkheden wel misschien nodig en dat ingewikkelde. De vraag is alleen, als je dan met omstandigheden te maken krijgt, soms ook gewoon door het leven voorgeschoteld, maar ook doordat mensen elkaar dingen aandoen, hoe ga je daar dan mee om? Hoe doe je dat dan? Wat heb ik daar dan bij nodig? Wie heb ik daarbij nodig ook? Wie of wat helpt mij dan? En voor mezelf dacht ik, het zijn eigenlijk twee dingen. Enerzijds moet ik daarvoor dus die stilte opzoeken. Bij mezelf naar binnen gaan. Nadenken over wie ik ook alweer wilde zijn. En anderzijds heb ik het soms ook dus nodig om dan juist anderen op te zoeken.
Om met elkaar misschien in gesprek te gaan. Om naar elkaar te luisteren. Soms kan het helpen om eens even in gesprek te gaan met iemand die ouder is. En die wat meer levenservaring heeft. Ik weet heel goed, broeder De Witte, die was tegen de 90 toen ik bij hem was. En dat we het hadden over de ontwikkelingen binnen het apostolisch genootschap en wat er allemaal was. Hij had daar vragen over, maar ik was ook heel benieuwd naar hoe hij daar naar keek. En dan die open blik van iemand van 89, de realiteit waarmee hij naar dingen keek, waar ik misschien wel een beetje moeite mee had, ja, dat hielp mij. Dat zette mij aan het denken, dat bracht me verder, dat gaf mij wel antwoord op vragen die ik dan weer had. Of juist eens in gesprek gaan met een jongere of een jongvolwassene, die weer in een hele andere fase in het leven zitten. En eens vragen van, goh, hoe doe jij dat nou? Hoe ga jij er nou mee om? Met de ingewikkelde dingen van deze tijd. Al die dingen bij elkaar, die helpen mij, denk ik wel, om antwoorden te zoeken en te vinden. En me aan het denken te zetten. Om mijn eigen antwoorden te ontdekken. Mijn eigen antwoorden te vinden. En ook van daaruit dus verantwoording te durven en willen nemen. Want als je ergens een droom van hebt, of als je ergens passie voor hebt, dan wil je daar veel aan doen, dan wil je daarvoor gaan. Het is een boeiend proces, maar ook een heel groot avontuur, zoals we het in de weekbrief schrijven. Een zoektocht die niet stopt. Althans, ik ben nu 52 en ik ben tot de ontdekking dat ik er nog echt niet ben, zeg maar. En ik denk als ik het aan u vraag, zuster Knol, dat u ook altijd nog wel zoekende bent in sommige dingen, toch? Zo gaat dat in het leven. En het zijn ook kansen. Want er zijn altijd kansen, denk ik, hoe oud of jong je ook bent, om te groeien. De vraag is alleen, wil je die kansen ook grijpen? Wil je ermee aan de slag? Wil je ze zien? Wil je moeite doen om die kansen te zien? En ik denk dat we daarin veel van elkaar kunnen leren. Dat we daarin elkaar veel kunnen bieden ook. Dus het is ook wel, ik heb de ander nodig en we hebben elkaar nodig, maar de ander heeft mij dus ook nodig. Want het is niet alleen maar ik heb het nodig voor mezelf, maar ik wil ook graag bieden waar u naar op zoek bent of waar je naar zoekende bent. En het jeugdkoor gaat zo een lied voor ons zingen, wat daar eigenlijk over gaat. Dat is een lied, dat heet Spreek je uit. Het komt uit een voorstelling van Tjerk Ridder. Ooit was hij op een jongerenconferentie en die had toen een voorstelling en die heette Trekhaak gezocht. Je hebt anderen nodig om verder te komen. En daarin vertelde hij over zijn reis door Europa met een caravan, maar hij had geen auto met trekhaak. Dus hij moest letterlijk op zoek naar trekhaken. En mensen die hem verder wilden helpen, een stukje op weg wilden helpen. En dan nam hij weer afscheid en dan bleef hij weer zoeken naar de volgende. En zo trok hij door heel Europa heen, had hij prachtige gesprekken met mensen die hem dus verder hielpen over hun dromen en over hun grenzen. En in dat lied heeft hij geschreven, blijf niet zitten, laat de tijd niet zinloos tikken. Doe je niets, dan gebeurt er ook niets. Het is aan jou. Ga staan voor wie je bent en ga staan voor wat je wilt. Geloof en wees trouw. En spreek je uit voor de morgen die gaat komen. En vertel me al je dromen en geef niet op. Ik vind het een hele aansprekende tekst, moet ik zeggen. Je bent een geliefd mens. In een gedicht van Bab Schons in de kerstwijding stond, je bent niet te veel, je bent niet te weinig, je bent gewoon goed mens. Net zo mens als alle andere mensen. Precies goed. Dus ik zou zeggen, laat je maar zien en laat je maar horen. En zegen ons met je talent, zingen we in een ander lied. Willen jullie het voor ons zingen? Spreek je uit? Graag. Maar je weet waarop je wacht.
Steeds jezelf gestoten aan dezelfde steen. Waaiend naar vreemde landen, waar wacht het je toch heen? Maar je weet waarop je wacht. Blijf niet zitten, laat de tijd niet zinloos tikken. Doe je niets, gebeurt er niets, het is aan jou. Ga staan voor wie je bent, ga staan voor wat je wilt. Geloof en wees er trouw. Spreek je uit, Voor de morgen die gaat komen, spreek je uit, vertel me al je dromen. spreek je uit. Dat het leven je gaat geven, waar je lang op bent gewacht, spreek je uit. Onvervuld verlangen maakte je van streek. Als starrige gedachtes, niet leek wat het leek, maar je weet waarop je wacht. Vrienden me verwijten, je geeft jezelf de schuld. Nee, nergens mee tevreden en niets nog wat je vult, maar je weet waarop je wacht. Blijf niet zitten, laat de tijd niet zinloos tikken. Doe je niets, gebeurt er niets, het is aan jou. Ga staan voor wie je bent, ga staan voor wat je wilt. Geloof en wees er trouw. Spreek je uit, voor de morgen die gaat komen. Spreek je uit, vertel me al je dromen. Spreek je uit, dat het leven je gaat geven, waar je lang op hebt gewacht. Spreek je uit. Geef niet op. Nee, geef niet op. Geef niet op. Maar maak het mooier, maak het ronder, maak het sterker, maak een wonder. En kijk hoe iedereen naar je lacht. Spreek je uit. Spreek je uit. Ja, spreek je uit. De juiste woorden. De juiste woorden. Spreek ze uit. Spreek je uit de juiste woorden. John Lennon had het al over. Stel je eens voor dat er geen grenzen zouden zijn. Stel je eens voor dat er, en de wereld is duizenden jaren oud, miljoenen jaren oud, en er zijn allerlei dingen door ons mensen bedacht. En dat roept ook vragen op. Als je het hebt over verwondering, je hebt het over bewustwording daarvan, moet je het ook hebben over verantwoordelijkheid. Want hoe verhoudt zich nou mijn vrijheid? Spreek je uit? Ja, wacht even. Is dat dan ongebreideld en hoe verhoudt zich dat ten opzichte van de vrijheid van jou en van u? En misschien moet je dan wel een paar spaden dieper. Misschien moet je dan wel jezelf de vraag stellen, wat kan ik nu anders doen om weer als een liefdevol mens te gaan handelen, te gaan spreken, te gaan denken, te gaan doen. Want je kan het nog zo mooi zeggen, maar het gaat om het doen. En voor de goede lezers en verstaanders, zullen wij een brug van liefdevolle verbinding slaan. U heeft het al gehoord vanochtend, duurzame vrijheid. Daar staat die zin in. Want die vrijheid waar zij over zongen, spreek je uit. Nou, maar dan kom je wel weer in datzelfde gebied van als het zit en voor de eerste keer gaat staan, de verwondering van dat kind. En nou zeg je, sta op en vertrouw het ook. Wees er trouw aan. Maar gelijktijdig, dat is dus heel erg balanceren, soms op het slappe koord.
Soms gewoon denken, maar ik kan niet om mezelf heen in dit huis, maar dat is ook dit huis. Dat is ook dat huis. Waarvan oom Gijzen vroeger zei, het staat niet meer in het boekje, maar mogen we nog één keer horen dat ik in uw huis mogen blijven. Dat is, in wezen is dat de diepste gevoelens van verbondenheid die je elkaar mensen kan geven. Waar vrijheid toekomst biedt, vrede het daglicht ziet, daar groeit naar eeuw gewenst de nieuwe mens. En dan is er wel voor nodig het besef dat je meer bent dan je Google-account. Of dat je meer bent dan BeReal, of dat je meer bent dan je dansje op TikTok. Dat ben je niet. Dat zijn allemaal bijkomstigheden die wij mensen hebben bedacht. Maar het gaat erom, wie ben je nou echt? En dan gaan we nu luisteren naar niet de afsluiting, want we gaan zo met elkaar de weekbrief lezen, maar wel van kom dan maar op met die morgen. Bring on tomorrow. Geef me morgen. Want we can make a difference. Wij kunnen dat verschil maken. En ik ben blij dat we het in het Engels horen, want dan geeft het een wat universele karakter. Want dit gaat niet over dit huis of dit gebouw of deze gemeenschap. Dit gaat over de wereld waarin wij deel hebben. Want zoals de zon opkomt, voor mij is die er ook voor jou. Daar gaan we nu naar luisteren. Bring on tomorrow. En dan gaan we daarna naar de weekbrief luisteren. We have arrived at the moment in our lives when the future passes into our hands. We can find out, are we really strong enough to fulfill what the future demands? We can stand on the edge and look out into space and be awed by the wonders we see. We can all make a pledge that the whole human race will become what we want it to be. Bring on tomorrow, let it shine. Like the sun coming up on a beautiful day, it's yours and mine. We can make a difference, it's not too late. Bring on tomorrow, we can't wait. Long, long ago, in a world we never made, we were children who were making believe. Closing our eyes, we were travelers in air to a land we would not want to leave. But this fairy tale land fades away as we grow, and we all have to say our goodbyes. And we now understand that this world that we know can be ours if we open our eyes. Bring on tomorrow, let it shine. Like the sun coming up on a beautiful day, it's yours and mine. We can make a difference, it's not too late. Bring on tomorrow, we can't wait. Bring on tomorrow, we can't wait. Bring on tomorrow, it's not too late. Bring on tomorrow, we can't wait. Bring on tomorrow, we can't wait. Bring on tomorrow, let it shine. Like the sun coming up on a beautiful day, it's yours and mine. We can make a difference, it's not too late. Bring on tomorrow, we can't wait. Bring
Geweldig, dank jullie wel. Nou, we kunnen aan de rondgang volgens mij. Nee hoor, ik ga u de weekbrief nog voorlezen. Dat wil ik ook graag doen. Daar groeit naar eeuwige wens. Geliefd mens. En dat u vernieuwd wordt in de geest van uw denken en u bekleedt met de nieuwe mens, die naar het beeld van God geschapen is, in ware rechtvaardigheid en heiligheid. Apostel Paulus sprak onder meer over de oude en de nieuwe mens. Kennelijk is er door de eeuwen heen altijd een drang geweest om antwoorden te vinden op de voor ons fundamentele vragen. Hoe mooi is het een cultuur te kennen waarin we de kans krijgen ons te verdiepen in onszelf, in elkaar en in de wereld. Soms even stilstaan en even uit de bast. Denk eens aan hoe het vroeger was. Denkend om een in je hoofd, de wereld aan je voeten en wat werd beloofd. Wees even rustig, zoek naar een stil moment. Dat helpt bij denken wie je bent. Verwondering, vertrouwen, dat helpt je naar je doel. Bezinning zonder woorden, je religieus gevoel. Jonge mensen zongen het net, zoek naar een stil moment. Dat helpt je bij het denken om te zijn wie je graag bent. Bezinning zonder woorden, je religieus gevoel. Een moment van samen iets beleven door de kracht van de ontmoeting. Opdat de wereld weer een beetje mooier zal zijn. En is dat iets niet het gebied van de stilte, waarin we trachten woorden te zoeken voor datgene wat feitelijk niet te verwoorden is? Dankzij het wonder van scheppen geloven wij dat alle leven uit dezelfde oorsprong voortkomt. En diezelfde macht is ook in ons werkzaam en kan tot expressie komen in liefdevol denken, spreken en handelen. Ons leven is niet alleen enorm boeiend, maar het is ook een groot avontuur. Vanaf het prilste begin, met al onze talenten op zak, ligt het open voor alle ontwikkelingen. Alles is nieuw. Een wonder. Zoals een bekend lied van Paul van Vliet het ons zo mooi zegt: het is niet nieuw, het is niet anders of bijzonder. En het is in het verleden meer gedaan, maar voor een kind is het het allergrootste wereldwonder als het zit en voor de eerste keer gaat staan. Eenmaal ouder geworden zijn we soms getekend door de ruwe kanten van het leven. En helaas ook door wat we elkaar aandoen. Het helpt om na te denken over het volle leven dat ook ongezochte gebeurtenissen brengt. En te proberen daarmee om te gaan. En ook de ontwikkeling van het besef hoe mijn vrijheden zich verhouden tot die ander. Willen jullie voor ons zingen het nieuwe lied Groeien?
om te groeien als mens. Is die verwondering in mij al gewekt en heb ik dat kind in mezelf weer ontdekt? Heb ik nog steeds het geloof dat het kan? Ben ik vervuld van fris nieuw elan? Krijg ik al zoekend weer antwoord op vragen? En mag ik ook zelf verantwoording dragen? Zal daar weer wijsheid uit voort kunnen vloeien? Kan zo in mij dankbaarheid groeien? Dan zal ik ten volle mijn mens zijn beleven, steeds iets van waarde door kunnen geven. Want is dat proces zo voorbij zonder grens, dan voel ik het wonder te groeien als mens. Door ons zijn en worden groeien we. Dan zijn we steeds oude en nieuwe mensen. Want hoe mooi is het in volle vrijheid te kunnen denken, spreken en handelen. Wat kan ik nu anders gaan doen om weer als liefdevol mens mijn weg te gaan? Zullen we een brug van liefdevolle verbinding slaan? Dan groeit namelijk de liefde en wordt de wereld vast weer een beetje mooier. Waar vrijheid toekomst biedt, vrede het daglicht ziet, daar groeit naar eeuwige wens de nieuwe mens. Met een hartelijke groet, Martin Groen, Monique en André van der Lagemaat. Amen. Ja. Jeetje, dat lied dat komt wel weer binnen. Dat heb ik elke keer. Bedankt, broeder Reinhold. Ja. En tegelijkertijd roept het ook iets in mij op. Dat lied, de weekbrief, de vraag waar we mee eindigen, zullen we een brug van liefdevolle verbinding slaan? Nou, dat wil ik wel weer. En dan hebben wij een prachtig ritueel daarvoor. Het ritueel van een rondgang, waarin we de kans krijgen, als we dat willen, om naar voren te komen en te zeggen, ik wil een liefdevol mens zijn. Ik wil het in ieder geval proberen te zijn, want het lukt ook echt niet altijd. En dat is ook niet erg. Ook dat is leven namelijk. Maar we hebben een kans om daar weer mee te starten, nu en vandaag. Nou, en daar wil ik graag voor aan de rond gaan. Als u dat ook wil, dan wil ik u vragen te gaan staan. Dan wil ik graag een paar woorden zoeken voorafgaand aan de rondgang. Ja, wondere levensmacht, wondere God. Vanuit dat gevoel van verwondering, omdat dat gevoel vanmorgen weer bij me opgeroepen is. Vanuit een gevoel van verbondenheid, maar ook vanuit een bepaald gevoel van urgentie wil ik zo meteen aan de rondgang gaan en me vastleggen om te zeggen dat ik een liefdevol mens wil zijn. Dat ik mijn best wil doen, mijn tijd, mijn leven, de tijd die me gegeven is, daarvoor in te zetten. Daarmee bezig te zijn. De jonge mensen zongen het net, het is nog niet te laat. Laat die morgen maar komen en laten we er wat moois van maken met elkaar. Laten we die brug van verbinding naar elkaar toe proberen te slaan. Want het maakt de wereld zoveel mooier. Nou, daar mogen we weer voor aan de rondgang en daar mogen we ons dan voor vastleggen. Amen. Neemt u plaats. Als degene die wilde helpen bij de rondgang naar voren willen komen.
ook mijn wil om liefdevol mens te zijn hiermee bevestigd. Uw wil om een liefdevol mens te zijn is hiermee bevestigd. Amen. En ook uw wil om een liefdevol mens te zijn is hiermee bevestigd. Uw wil om een liefdevol mens te zijn is hiermee bevestigd. Uw wil om een liefdevol mens te zijn is hiermee bevestigd. Uw wil om een liefdevol mens te zijn is hiermee bevestigd. Thuis. Zeker. En ook voor iedereen die nu thuis met ons verbonden is, ook uw wil om liefdevol mens te zijn is hiermee bevestigd. Je bent van harte uitgenodigd voor de rondgang. Jeugdkoor? Ja, als eerste. Mijn hart is groot genoeg, kom er maar bij. Het mis je ruikt te zat voor iedereen, voor hem en haar en jou en mij. Hey, schuif eens door, er komt nog iemand aan. Ze heeft haar tranen meegebracht, die laten wij niet staan. Ze zeggen dat het morgen zomaar klaar kan zijn. Dus moeten we maar zorgen dat vandaag de moeite waard gaat zijn. Ze zeggen er is tijd, zeeën van tijd, maar ineens dan ben je dood. Een hart is nooit te groot. Mijn hart is groot genoeg, kom er maar bij. Voor iedereen die mij het heeft geraakt, is hier een kamer vrij. Dat konden ogen zijn, een grappenzin hoe ze iets vroeg. Want in een hart dat open staat is altijd plek genoeg. Ze zeggen dat het morgen zomaar klaar kan zijn. Dus moeten we maar zorgen dat vandaag de moeite waard gaat zijn. Ze zeggen er is tijd, zeeën van tijd, maar ineens dan ben je dood. Een hart is nooit te groot.
zich nog schaamt, al komt er eindeloos veel huilen van. Waar je uit kan praten en alles los kan laten, op elke kreuk een bondgenoot. Een hart is nooit te groot. Mijn hart is groot genoeg en er brandt altijd licht. Mijn hart is groot genoeg. Mijn hart is groot. Nou, we hebben vanmorgen dit samen zijn gaan we afsluiten. Ja. Heb ik echt de behoefte om dat met open ogen te doen. Maar je mag niet zomaar naar huis, want er gaat wel een zegen vanuit, maar er zit ook een consequentie aan vast. Ja. Dus we gaan met elkaar luisteren naar een Irish blessing. Het is weer taal, maar het gaat wel over may God withhold you in the palm of his hand. En bijna met andere woorden, als God het even niet heeft, dan mag je het zelf doen. Dus laten we daarmee naar huis gaan. Tot zegen van jezelf, van elkaar en daarmee van de wereld. Amen. Amen. Een Irish blessing. Mag dan de rug in je wind zijn, mag je je pad vinden. Dan dank ik u hartelijk. Hebben wij deze morgen samen met het Trix Jeugdkoor Leiden Ja, vormgegeven. fantastisch. Nou, Wens ik u een mooie zondag, een goede week en tot een heel blij weerzien. Alsjeblieft. Soft upon your feet.
carry, let the love light carry. Light up the magic in every little part. Let our love shine a light in every corner of our hearts. Love shine a light in every corner of my dreams. Let the love light carry, let the love light carry. Let the mighty river flowing from the stream. Let our love shine a light in every corner of our dreams. And we're all gonna shine a light together. All shine a light to light the way. Brothers and sisters in every little part. Let our love shine a light in every corner of our hearts. Love shine a light in every corner of the world. Let the love light carry, let the love light carry. Light up the magic for every boy and girl. Let our love shine a light in every corner of the world. And we're all gonna shine a light together. All shine a light to light the way. Brothers and sisters in every little part. Let our love shine a light in every